wij doen heel vaak met ons gezin mee aan dit soort middeleeuwse evenementen, omdat we gewoon heel erg geïnteresseerd zijn in geschiedenis. En wij dit een hele mooie manier vinden om mensen te laten zien hoe het leven in ons geval zo'n 1000 jaar geleden was. Wij proberen zo dicht mogelijk de geschiedenis te benaderen. En dat gaat dus met tinnen bekertjes tot handgemaakte kleding. Er ligt wel stiekem verborgen wat moderne dingen. Ik kan het wel eventjes zo stiekem. Zo, Albert Heijn tasje. En hier in het zakje zitten nog een paar flesjes cola. Maar dat zorg ik wel altijd dat het netjes weg is. Wat drink je nou? Ik drink water. Weet je zeker? Heel zeker. Echt waar? Wat is het? Cola. Maar ik weet niet waarom we hier zijn. Mam, dit evenement is omdat... Omdat het gezellig is. Nee, maar waarom hier? Ik zie het dorpsfeest, ja toch? Nee. Er is toch dorpsfeest? Zomerfestival. Ja. Oké, zomerfestival dus. Je kan heel diep gaan op geschiedenis, interessant. Maar uiteindelijk is het gewoon met een groep vrienden om een kampvuur, bier zuipen en overdag met wapens knallen. Ja, dat is gewoon gaaf.